Na jaren van betalen, klagen en lobbyen is een tolvrije tunnel dichterbij dan ooit. Is dat zo? Is dat definitief? Nou, dan is het gewoon prachtig. Dan horen we weer volledig bij Nederland. Maar voor het zover is, moeten er nog wel wat hordes worden genomen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Wederom celstraf geëist voor moord Oostkapelle en ploegen tot jij bij neervalt in Rilland. Goedenavond. Als het aan de Tweede Kamer ligt, wordt de Westerschelde-tunnel in 2025 tolvrij voor personenauto's. Een motie daarover is unaniem aangenomen. Voor vrachtverkeer verdwijnt de tol vooralsnog niet. Maar voor veel Zeeuws-Vlamingen was het vanochtend opstaan met goed nieuws. Ja, een vriendin van me appte er vanmorgen over. Ja, dat is toch fijn. Ik ben 80 jaar en ik heb altijd al betaald om naar de overkant te gaan. Het zou leuk zijn dat we nu een keertje voor niks kunnen. Wat vindt u ervan dat u al die jaren al heeft moeten betalen? Als ik het terug ga rekenen is het heel veel. Is dat zo? Is dat definitief? Nou, dan is het gewoon prachtig. Dan horen we weer volledig bij Nederland. Ik vind het fantastisch. Het komt gewoon eigenlijk 10 jaar te laat, maar het is fantastisch als het komt. En waarom? Ik werk in Vlissingen en ik woon hier in Terneuzen. En dat is een hoop geld als je dat ieder jaar moet betalen. Kort gezegd, goed nieuws. Als unaniem de Kamer zegt van luister, we vinden dat dat moet. En het kabinet heeft gezegd van we laten ons oren hangen naar wat de Kamer vindt. Nou, dan is het goed. Dus dat is goed nieuws. En er is dekking voor gevonden. Ook goed nieuws. Maar ja, als je iets zegt dat je niet meer uit kunt leggen als politiek dat dit in stand gehouden wordt. En dat je het eigenlijk onrechtvaardig vindt. Ja, dan moet je dat niet nog tot uiterlijk 2025 laten duren. Die mening deelt ook Petra de Boevere van Stichting Zeeland Tolvrij. Zij vindt dat de tol volgend jaar al stopgezet moet worden. Daarnaast vindt ze ook dat het vrachtverkeer er gratis doorheen moet kunnen. Het schept weer ongelijkheid. En de pot geld waar het nu uit zou komen is juist bedoeld om economie aan te jagen. En als je dan de zakelijke markt nog steeds laat betalen. Wij hebben in Zeeuws-Vlaanderen dus echt transportbedrijven die 2 ton tolgeld per jaar betalen. En dat geeft gewoon oneerlijke concurrentie, een ongelijk speelveld. En dat moet gewoon eens afgelopen zijn. En ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Die staat op het tolplein bij de Westerschelde-tunnel. Ja, Heiko, Den Haag gaat het voor een groot deel betalen, dat tol vrijmaken. Maar nu staat er ook in de motie dat de provincie Zeeland een bijdrage moet leveren. Hoe zit dat precies? Ja, klopt. Er staat dat er een redelijke bijdrage wordt gevraagd van de provincie Zeeland. Achter de schermen in Den Haag hoor je dan dat de provincie zou hebben laten doorschemeren wel enkele miljoenen bij te willen dragen. Benieuwd hoe dat zit. Er is maar één man die dat kan beantwoorden. En dat is gedeputeerde Harry van der Maas. Hij staat hier bij mij. Meneer van der Maas, hartelijk welkom. Hoe voelt u zich? Ja, dit is natuurlijk erg goed nieuws voor Zeeland. Ik ben hier enorm blij mee. We hebben hier jarenlang ook naartoe gewerkt. Via lobby, via gesprekken. En nu met een positief resultaat. Zijn jullie bereid om mee te gaan betalen? Ik ga daar graag het gesprek over aan met minister Harbers. We hebben daar tot nu toe geen concrete afspraken over gemaakt. Ja, en als het gaat over een bijdrage, dan zou ik ook in herinnering willen roepen dat we al bijna 20 jaar onze bijdrage hebben geleverd in de regio. Met het betalen van de tolgelden. En tegelijkertijd, het staat in de motie, het is een oproep, dus ik ga het gesprek erover aan. En de geruchten dat de provincie dat al zou hebben laten doorschemeren, is dat lobbywerk geweest of hoe moeten we dat zien? Nou ja, kijk, we hebben natuurlijk gesprekken gevoerd zonder dat daar concrete afspraken over liggen. Sterker nog, onze financiële ruimte is beperkt. Iedereen weet dat. Daarom kloppen we juist bij Den Haag aan om ons te helpen met een tolvrije tunnel. Dus nee, er zijn nog geen afspraken. Ja, ik ga daarover graag het gesprek aan. En wat is uw boodschap voor de transportbedrijven of voor de bedrijven met vervoer die nu, zoals de motie het zegt, voorlopig dan moeten blijven betalen? In eerste instantie zal het voor personenauto's gelden, maar er staat in de motie om te bezien wat de mogelijkheden zijn voor vrachtverkeer. En daar zal ik me enorm sterk voor maken, ook in de gesprekken. Want ik weet juist voor het bedrijfsleven dat een tolvrije tunnel belangrijk is. Ook voor onze Zeeuwse economie. Gedeputeerde Harry van der Maas, hartelijk dank. Ja, Heiko, het zijn allemaal mooie en strijdvaardige woorden. Maar hoe gaat het nu verder?
Nou ja, zoals je net hoorde zeggen, de gedeputeerde wil zo snel mogelijk met de minister in gesprek. Gaat dat volgende week in ieder geval kijken of dat geregeld kan worden. Nou, dan zijn er nog 2 onderzoeken die uitgevoerd worden op dit moment. Een verkeersonderzoek en een milieueffectonderzoek. Nou, dat hopen ze rond de jaarwisseling te krijgen. Eind december toch het liefst. Maar hiermee, wat we gisteren in ieder geval hebben gezien in de Tweede Kamer, lijkt in ieder geval een eerste stap te zijn gezet. Heiko, dankjewel. Tegen de man uit Oostkapelle die verdacht wordt van de moord op zijn buurvrouw is in hoger beroep 11 jaar cel geëist. Dat is gelijk aan de eis van vorig jaar in de rechtbank van Middelburg. Toen werd de verdachte uiteindelijk vrijgesproken wegens gebrek aan bewijs. Maar het OM is ervan overtuigd dat de verdachte in mei 2019 zijn 78-jarige buurvrouw dood heeft gestoken. DNA van de verdachte aan de binnenkant van de deur van het slachtoffer is daarbij belangrijk bewijs volgens justitie. Het gerechtshof doet over 2 weken uitspraak. Bij een eenzijdig ongeluk bij Biggekerke is vanmiddag een 82-jarige man uit die plaats om het leven gekomen. De auto belandde in de sloot en vloog daarna in brand. De bijrijder kon nog voor de brand uitbrak uit de auto komen. De bestuurder niet. Over de doodsoorzaak is nog niks bekendgemaakt. De politie doet nog onderzoek. Een bijzonder moment vandaag bij de Hedwiegepolder. Daar is de grenspaal teruggeplaatst tussen de Hedwige en de Prosperpolder. De paal moet wijken voor de ontpolderingswerkzaamheden, maar omdat die nu grotendeels zijn afgerond, kon hij weer terug naar zijn plek. Met dit moment werd ook de grensoverschrijdende samenwerking gevierd, ondanks de juridische stappen die de gemeente Hulst neemt om ontpoldering tegen te houden. Ik heb begrepen dat het gemeentebestuur van Hulst daartoe heeft besloten om uiteindelijk ook te kunnen aangeven er alles aan te hebben gedaan om iets wat ze eigenlijk niet willen, om dat te voorkomen. Het moment dat het eerste Westerscheldewater de Hedwige en Prosperpolder binnen gaat stromen wordt binnenkort verwacht. De bouw van de omgekeerde school in Oost-Soeburg gaat gewoon door, ondanks de van de week ontdekte fout. De school blijkt namelijk, behalve verkeerd om, ook te dicht bij de straat te staan. En dat is in strijd met de verleende vergunning. Omdat de gemeente Vlissingen zowel toezichthouder als opdrachtgever van de bouw is, laat het nu een extern bureau onderzoek doen naar de gemaakte fouten en de gevolgen daarvan. Er wordt flink geploegd in Rilland. Niet omdat het hoog nodig is, maar in verband met het NK ploegen. Ruim 120 deelnemers doen daaraan mee. Vandaag stond het onderdeel moderne trekkers op het programma. Een stukje kwaliteit afleveren, goed ploegwerk, dat vind ik leuk. Ik ben fanatiek wedstrijdploeger. Ik doe heel graag ploegen en vooral wedstrijdploegen. En alleen de beste ploegers mogen aan het NK meedoen. Je moet je van tevoren kwalificeren, regionaal, op provinciale wedstrijden. Dus het is niet dat er een open inschrijving is. Ja, en hier zien we ze al oefenen, maar morgen mogen deze oldtimers het strijdtoneel betreden. Voetballer Erwin Fransen uit Kwadendamme is terug. Fransen stond de afgelopen jaren weinig op het veld door aanhoudend blessureleed. Hij verruilde hoek deze zomer voor Goes en bij de Beverlandse club is hij veelbelovend van start gegaan. Ja, ik had hier eigenlijk al in mijn eerste jaar bij Hoek opgelopen. Had ik last van mijn lies. Ja, elke keer herstelde ik er wel weer van en kon ik wel weer een aantal weken voetballen. Ja, op een duur was ik dat sukkel eigenlijk zat. En ben ik toch verder gaan kijken. En heb ik gekozen voor een operatie. En heb ik beide liezen laten opereren. En ja, achteraf gezien had ik dat eerder moeten doen omdat het supergoed geholpen heeft. Dus zeker wat je zegt, ik voel me echt weer voetballer. Van je snelheid is het niet ten koste gegaan, hè, de blessure? Nee, ja, dat is toch wel weer even schrikken. Of tenminste, je gaat een operatie aan 2 liezen. Dus je wilt altijd maar weer zien hoe je daarvan afkomt. Maar mijn snelheid die is nog prima. Snelheid, dat blijft toch het grootste wapen van Fransen. Hij speelt bij Goes als rechtsbuiten, al duikt hij ook regelmatig elders op het veld op. Ik krijg erg veel vrijheid daarin. Ik mag naar links toe, ik mag vanuit het midden starten en dat vind ik erg fijn. Als ik vanuit het midden de bal krijg, kan ik veel snelheid maken, kan ik een loopactie maken naar de goal toe. Dus ik ben blij met die vrijheid. Deze zomer werd hij herenigd met Daniel Wissel. Fransen speelde in zijn eerste periode bij Goes succesvol samen met de aanvaller. De tandem Fransen-Wissel is er een om rekening mee te houden. Daniel is een beetje een valse spits en zakt graag in het veld om de bal te krijgen in zijn voeten. En dan heeft hij heel veel kijk voor de diepgang. Ja, hij is altijd sneller dan zijn tegenstander. Dus de hoeft eigenlijk niet zo heel goed te zijn. Als je hem eroverheen geeft, dan gaat hij lopen en dan rent hij er eigenlijk altijd wel uit. Dus voor mij is dat heerlijk om mee te voetballen. Dat was in de eerste periode al en dat is nu eigenlijk weer. Dus ik ben heel blij dat hij weer fit aan het worden is en weer zijn vorm gaat krijgen. Dan is het natuurlijk de vraag wat we van Fransen in topvorm kunnen verwachten. Tot nu toe staat de teller op 2 goals. Ik probeer er altijd rond de 15 te maken. Het is ambitieus denk ik als buitenspeler, maar met mijn snelheid kom ik vaak genoeg voor de goal.
Ik denk dat 15 een mooi doel is om te halen voor mij. En daarnaast wil ik gewoon elke wedstrijd of een goal of een assist maken. Die goals en assists moeten dan uiteindelijk leiden tot promotie. Goes degradeerde vorig seizoen uit de 3e divisie, maar wil graag terug. De ploeg van Dennis de Nooijer staat na 4 wedstrijden op de 7e plaats. Promotie denk ik dat erin zou kunnen zitten, maar voorlopig doen we niet mee om het kampioenschap, denk ik. En had je de 2 gewonnen, dan deed je qua punten weer wel mee. Dus dat is denk ik voor nu nog lastig te zeggen na 4 wedstrijden. Maar de grootste overwinning voor jezelf is denk ik dat je gewoon weer helemaal fit bent, hè? Zeker weten, en daar ben ik ook het meest trots op en ook blij mee. En morgenmiddag speelt Fransen met Goes thuis tegen Hekkensluiter de Dijk uit Amsterdam. Het startte nog met opklaringen, maar al snel betrokken. Ten viele plaatselijk ook wat regen. En die kans op regen neemt de komende tijd alleen maar toe. Tot zeker morgenochtend is er kans op regen groot. En morgen tegen de avond droogt het langzaam op met ook kans op opklaringen. Zondag nog meer opklaringen, maar dat is dan ook maar voor even. Want volgende week wordt guur met meer wind, flinke buien en maximaal 15 graden. Een en al gezelligheid dus de komende tijd. En tot zover deze Zeeland U voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.